Ik heb er hier wel een paar miljoen. Wat zo bijzonder is, is dat het algen zijn die wij in Nederland eigenlijk niet kennen, maar die ja, heel typisch zijn voor meren aan de rand van de Alpen in Duitsland. Die is nog maar 22 micron. Dus dat is een 50ste millimeter ongeveer. We weten wel dat we hier parels hebben gevist. En of het er een heleboel zijn in Nederland, dat weten we niet. Maar wat ik wel weet is dat het niet de bedoeling kan zijn om als een blind paard putten te gaan vullen met baggerspecie. Dat je gewoon eerst even moet kijken van is dat wel verantwoord en draai je niet een enorme biodiversiteit de nek om.